We ben je op een plak tussen Ljouwert en Frensje. Eigenlijk krijgt iets dichter bij Frensje. We binnen je in Dronriep, want het is simmer in Friesland. En wat ben we mooi voor het net. Nou weet ik net hoe het Jim vergeet, maar dit programma brengt me zo'n tieren op plakken waar ik nog niet in West ben. En Dronriep is een van die plakken. Nou ga ik al woord dat zeg maar de messies van Friesland, die zitten in dit dorp. Dus daar moeten we dadelijk zeker even zien. Prachtig. Ja, toch? Heel mooi. Ja. Een gang, maar eigenlijk rinst in oude steeg. Dat is al je dadelijks, maar ik wil eerst meer weten hoe Dronriep vanzelfs. Nou, had ik zo'n idee, Jurjen Kuurstra, dat is toen mijn best duurt. Dat klopt helemaal. Wat moet ik als eerste weten van Dronriep? Wat mag je dan weten over Dronriep? Nou, ten eerste, u riep de Zwan. Hij zei zich aan Almatarema. Hij zei zich aan Jerik nog begroeven. Oké. Nou, we hebben nog 3 groegen in Dronriep. 3 sjerken, of 2 sjerken, 3 squallen. Ja, wat was het eigenlijk nog meer? Ik wil die graag even zien, dat is het beeld van Almatarema. Ah. En als dan bij Almatarema langs zit, de zus in Bentehoes, dat er geboren is. En hier weer kunstschilder, hè? En wie kunstschilder. Ja, had je maar 4 jaar hier winnen. Ja, het wel de basislijn hier in Dronriep, precies dat nooit zou bekend worden. Vanzelfs net. En er moet eigenlijk nog een schilderij wezen van Almatarema, die er van Dronriep maken heeft. Maar ja, weet hij is. Had hij nou eigenlijk goed borken? Hij heeft heel goed borken. In het begin net, want zijn schilderij in het begin helemaal niks zorg. Oké. Maar later heeft er ontzettend goed borken. Ik meen dat zijn die schilderij iets van 30 miljoen. Oké. Nou, en hij laat ik net zachtzinnig begroeven. Hij laat in Londen, in kathedralische begroeven. En hij laat bij admiraal Nelson. Oh. En Winston Churchill, die leest er. Dus dan ben je wel een beetje bekend. En IJzer IJzenga, die is dus ek van Dronriep. Ja, klopt. En hij heeft hier nog een paar jaar het er hier wennen. Oké. Als dan goed zus, dan zus er, ja, er zitten ook kajuten. Maar vroeger in dat dakraam. Ja. En IJzer die klom dan altijd op een plankje verhegend en dan zie je dus door het dakraam naar de sterrenhemel. Ah. De sterrenhemel die we nu in Frensje in het planetarium zien kunnen. Klopt. Wij zijn bezig met walking voetbal. Dat is dus eigenlijk een sport voor wat de ouderen die in de meeste gevallen vroeger voetbald hebben. Jongens, wat we even maar beginnen is een inlooprondje. En dan zullen we even zien of we met 2 teams even een partijtje spelen. En dan lekker zin aan. En vooral belangrijk is om op te letten dat het net hut is. De tactiek met walking voetbal is oors dan met gewoon voetbal. Als je een bal hebt en er wordt iemand in de diepte aanspelen, kan dat net. Want dan mag je naar hut rennen. Dus er moet van tevoren met degene die de bal hebben, moet bewegen. Ik heb er elke keer weer zin in, toch? Normaal dan doen we het op Tonsdie. Nou, als het Tonsdie is, dan ben ik er helemaal klaar voor. Ik ga het spul al klaarzetten, de jongens van tevoren. En dan, ja, dan gaan we nou. Of we zijn in Dronriep, of we zijn in Menaam, of we zijn in Belsum. Het is een fusie van 3 clubs steeds maar. Hartstikke leuk. Ja, Thomas. Nou, het kind het missen. Het kist het aan een plakkaat in de oude witte kerk. Het kist het wel zien. Oh ja. Hier laat dus rief de zoon IJzingen. Ja. Was je hard. En helemaal restaureerd, hè? Het is, Schoffelien is helemaal gerestaureerd. Want bij de vorige restauratie wien de letters, die liet nou heel los. En dit hij hem dien bij de werkgroep Historisch Dronriep. Ja, dat klopt. Wij als werkgroep verzamelen net al in de oudheden van Dronriep. Die we tascoot krijgen van mensen. Foto's en dingen. Ja, en schilderijen. Daar ben ik ontzettend wies mee. Maar het is misschien wel leuk om even te vertellen van toen de Stien Delwijn is, begin het hier
Toen stien heel veel prominenten eromheen, dat is logisch. Maar er stien maar één familielid omheen en dat weet ik, want ik ben ergens nog familie van huis. Echt? Ja. Ach. Dus dat is wel heel bijzonder. Daar komen ze nog mee. We zijn al een hele mooie op Ja, paard. ja, daarom. Dat, mijn dochter had dat ooit een keer uitzocht op Squallen. Oh, wat leuk. Dus daar kwam het op voor. Nou, wie Miranda van de week in Wierum en daar zijn ze dat het een uitzondering is dat de kerk op Ronde van het dorp zit. Dat is hier Rexa. Hoe kan dat? Ja, dat klopt. Maar hier hadden oksen het betocht. De oksen, als in de besten. Ja, gewoon de riepsteroksen. Hoe dan? Nou, vroeger wien ze als riepsters wonnen ze graag weer als ze een plakje voor het sjergen. Net één korting inzeuren. Dus wat zijn ze? Wel knopen twee oksen ongeveer. Werd iedere oren daar lezing gaan. Daar bouwen wij de sjergen. Maar het veld wie dus riept. Ja, Dus de koest aan de sporen zien waar die oksen heen gaan. Maar de koest ik jaren aan oksen. Want ze dreunen. Dus Oké. dreun, riep, Riep. dreun, riep. dronriep. De hesten. Het verhaal waarom? Ja. Hartstikke mooi. Echt, er is nog zoveel meer te vertellen. Dat had ik al lang in de gaten. Dus ik denk dat ik maar weer een keer weer omkom, maat. Maar voor nou, tierentank. Dat Echt kost heel leuk. Dat kost hem eens waarom. Oké. Het voor mij nou om eens even ergens binnen te zien. En nou ja, hier achter me zie je al een heel mooi herenhuis. Maar ik ben in het koetshuis. En dat het een oud koetshuis is, dat kist wel zien. Want de oude koets waar haar daar zitten, waar het nog geel is. Maar ja, dat is al je boetenkant. Ik woon naar binnen. En nou ja, we ben hier in Dronriep. Ik denk dat ik gewoon samen naar binnen kan. Volk! Jo, Aafke. Goeie. Kom je de Alstra? Ja, kom erin. Prachtig. Ja, toch? Heel mooi. Ja, Ja. ja. Een gang, maar eigenlijk rinst in oude steeg. Dit wie een steeg. Dit wie helemaal net in het huis. Nee, dit jij er net bij het huis. Dan kun je het wel zien onder de steunberen. Ah, natuurlijk. Die zitten Ja. ons altijd onder boetenwand. Ja, dat klopt. Ja. Ja. Mooi. Dit huis is gebouwd in 1620 ongeveer, tegelijk met het oude huis in IJs. Ja, dat herenhuis. Ja, het herenhuis. En dit weer de square. Nou, hier komen we dan even in de achterkamer. Oh ja, het echt achterhuis. oud, met de balken. Ja, en nog een originele bedstee. Ah, mooi. En dit is ook wel leuk. Een vogeltje had Jan van der Kooijen van ons maken als cadeautje. Ah, ja. de schilder. Ja. Leuk. Ja. En zo komen we dan dus in het voorhuis. Dit wie officieel ook nog een bedstee, maar die hebben ze eruit sloopt steeds maar in de jaren 70. En dan kunnen we nou terug rennen. Ah, wat leuk. Ja, het is allerlei op en af. Mooi. Mooie vlierennek. Ja, het is wel een oude vlier, maar het is net een originele vlier. Oké. Die zit er nog onder. Maar dit is maken van de balken van de harmonie uit Lauwert. Het theater. Het theater. Dit hout. Een oude harmonie. Die is dus in de jaren 80 is die opbrutsen. Ja. En dan hebben ze de balken broekt om daar planken van te seren. Ik vind mijn bedsteden, maar net meer een originele bedstede. We gaan nou eens biep erin. Daar, mag ik zien? Ja, door maar riepen. Oh, leuk. Ongelooflijk, wat leuk. Vernuftig, ja? Ja, nou. Leuk. Nou, ga ik al zien dat er een hele prutte mooie dingen hier binnen. Ben je meer samlers? Ja, soms wel, maar soms komt het ook bij tafel. Ja? Dus dit schilderijspiegelix, dat is van op Zouder. Ja. Achter het knieperskat. Ja. Oh, en Ja. weet je me van waar het is? Nee, dat hebben we wel bezocht, maar daar komen we net achter. Nee. Oh, Ja. Alle We hebben mysteries. skinmaatje litten en een list erom. Maar, Oh ja, want de naam die valt er correct. ja, die hebben we het stikken. Ja. 36? 36. Nieuwantje 36. Nieuwantje 36, dat is stikkeltje. Nou, en hier komen we dus in de keuken. Oh. Die is vorig hier ompakt. Nee. En maar snel is Sjen. Ik zie je fantastisch oortewasken. Maar het zicht op de tuin. ja. Ik ben echt een echte tuinkje, dus daar ben ik zo blij mee. Het is echt heel mooi. Ja. En echt een prachtig huis. Hè. Dus tierentank dat wij een wind in mochten. Graag die in. Het zit er alweer op en ik ben al lang net uitpraat, want we hadden nog net hoe het keertsen horen, we hadden nog net hoe de Riepster merken horen, wil ze een heel soort Fries en daar de leefde van hun leven vinden. Maar ja, de dij is om. En ik ken niet door ze dan het weer geweldig leuk in Dronriep. Simmer in Friesland. Wat ben we mooi voort. Morgen ben we op een veenhoop.